Goedemorgen, het is maandag en vandaag gaan we even niet klussen. We gaan vandaag wel klusgerelateerd even ergens naartoe. We gaan even naar Saint-Brieuc, naar de Leroy Merlin. En de blokhut staat nog steeds, wat je hoort op de achtergrond. Dat zijn de boeren die de rode kool aan het oogsten zijn. Dus hierachter is een veld met rode kool. Dat zie je niet, maar hier is een weg en daarbij is een veld met rode kool. En het is vandaag prachtig weer, tenminste het is nu zonnig. Het kan best zijn dat het over een halve dag niet meer zonnig is. Dat heb je hier in Brittany, hè? Bretagne. Dus we gaan even kijken bij de blokhut. Nou, hij staat nog steeds. Ah, zonnetje zeg. Dus we gaan even op pad. Rood? Oh, wat is dat nog? Ja, doe maar even. De hele deuren eruit halen, want het spat band. Oh, nou, je hebt die voorstel op. Moet er nog achter. Dus. Ja, je moet hierachter komen. Hierachter moet dat zwarte band. Zwarte band? Zwarte band. Niet van karate. Moeten halen, omdat die speciale band, deze band, die moet hier die sleuf ervoor en dan van binnenuit kunnen we het werk. Vanavond eten wij een makkelijke ovenschotel met een hele kip in stukken en met allerlei soorten groenten in stukken zoals rode ui, paprika, tomaat, aardappelen, knoflook. Ik heb ook nog een paar citroenen erin gedaan.
en een venkel. En dan lekker gekruid met olijfolie en herbe de Provence en ook nog een beetje vol de van. En zout en peper natuurlijk, een beetje rozemarijn en olie, veel olie. En ook een beetje oestersaus. En dat gaat dan de oven in totdat de kippetjes lekker gaar zijn. En ik denk dat dat duurt wel even een uur, 1,5 uur, maar het is heel erg lekker. Dit is een recept van Nigella Lawson. Je mietert als het ware alles gewoon in een ovenschaal. Je doet het in de oven en klaar is Kees. En ja. Nou ja, dit is het dan. Wat rusten. Werkgeluiden. Zo, na gedane arbeid, eventjes een kleine rondleiding in de blokhut. En hij is nu af en we hebben hem een klein beetje ingericht. En hier komen tulpen. Dit is Marjolein. Dag Marjolein. En een klein zitje. En hier komt te zijner tijd de buitenkeuken. Tegen deze muur komt ook nog een raam. En dan gaan we het nu eventjes naar binnen. Dit is dan de she-shed. Ik kan het niet zo goed zien, maar de vogeltjes, het is echt druk daarbij. Ik zal ze wegvliegen. Bij de vogelvoederplaats. Ja, valt niet zo heel veel te zien nu, maar hier staan bolletjes. En ik heb een anemoon, die stond ergens achterin gered. Die staan nu hier. En hier staan allemaal bolletjes in dit strookje voor de blokhut. En dat zijn allemaal bolletjes die ik heb uitgegraven uit ons huis in België. En het is best wel een beetje warm vandaag. Dus ik heb gewoon een topje aan. En ik zit vol met zaagsel.
simple as that. We zijn bezig om de buxushaag een beetje kleiner te maken. En in die buxushaag, die is, nou wat zal het zijn, 5 meter breed of zo. En heel veel doodhout, zoals je kunt zien. Het is echt een grote jungle. Maar wat je dan wel ziet, en daar moet je natuurlijk een beetje oog voor hebben. Dat is een slaapplek van een beest. Het kan een ree zijn, een vos. En daar nog eentje. Dus dat zijn een soort ondiepe kuilen waar je lekker in kunt slapen. En als het regent of slecht weer is, kan je hier uitstekend natuurlijk schuilen en in de dekking blijven. Het is zonde dat de Haag zo verwaarloosd is. Maar dit is wel heel erg leuk om te zien. Dus het gaat om dit deel. Dus dat is een roestplek, zoals ze dat noemen. En daar dus ook. Dus dat is even een weetje. Nou, dan zit ik in mijn she-shed en hij is nu af. Tenminste af in die zin dat hij staat. En de afwerking, dat komt nog. Dat hoeft niet per se nu. Deze 2 weken dat wij hier waren speciaal voor de blokhut gereserveerd. Om die in ieder geval te maken en af te hebben. En dat is gelukt. Ja, en straks, over een kwartier, komt de architect. Dus ze komt nu, tenminste dat verwachten wij dan weer wel, met plannen, de indeling. En hopelijk is dat gewoon de plannen zoals ik die heb, zoals eigenlijk wij zelf die hebben verzonnen. Maar dan even vertaald naar misschien wat meer architectonische, constructieve, weet ik veel. Dus dat verwachten wij en misschien, maar dat weten wij natuurlijk niet zeker, dus een planning. Dus we verwachten plannen, maar ook een planning. Nou, we gaan dadelijk misschien even lekker buiten zitten. Dus ik kan het niet filmen, helemaal genoeg. Misschien wel. Nou, we zien wel. Oké, nous avons un problème. Overigens, de architect is te laat. Maar het schijnt dat op de zolder duizenden vliegen zitten. Ah, vous êtes là? Oh non, c'est rien. Non, nous avons des milliers de mouches. Oh, qu'est-ce qui se passe? Bonjour. Bonjour. Oui, mais quand on est rentré 10 jours passés, aucun mouche dans le grenier. Il suffit qu'il y ait un peu de chaleur, Ouais. des animaux. Il y a des animaux, peut-être des vaches qui ont été mises autour ou pas loin. Non, mais Il y a des chevaux là. je Ah pense. bah les chevaux peut-être, mais oui. Il suffit qu'il y ait des animaux qui arrivent et un peu de fils. Non, ou thé, comme vous voulez. C'est bon, Hallo? l'extérieur? Vous? C'est toi? Pour l'intérieur, l'extérieur? Comme vous voulez. Ah, l'extérieur, alors. Si on peut être à l'extérieur, c'est bien. Profitez.
hygiëne. Want ik ben hier gekomen als het regende en toen lag er niks. En nu zijn ze allemaal weg. Smerig. We hebben de logeerkamer flink ontmanteld. Jan is bezig met stofzuigen boven, omdat er ineens duizenden vliegen op zolder zaten. Maar de logeerkamer is nu leeg, praktisch. Zit er alweer 10 van.
Frankrijk heb je niet zo heel veel bioproducten in de normale supermarkt. Dus we moesten omrijden voor een manifestatie en dan kom je nog eens ergens. En het is wel een hele uitgebreide biowinkel. Wat een keuze. Koekjes. Cereals. Ik sta voor mijn blokhut. Dit is mijn blokhut. Au. Er zat een wesp in mijn arm te prikken. Ja. Stout het. Het waait. Een beetje hard, dus misschien dat er wat wind is in de microfoon. Misschien dat er wat wind is in de microfoon. Dit is mijn blokhut. Nee, ga nou weg. Wesp. Nou, het is weer vertrekdag. En iedere keer wordt het ietsje donkerder. Het is nu 8 uur geweest. En het is nog niet helemaal helder. En het regent. Dus een mooie dag om weg te gaan. Straks gaan we in de auto. En dan gaan we weer terug naar België. Tot de volgende keer.